een nieuwe kameraad. De zoen is prins, daar hou je van gedreund. Nu knipst de pap al wat een vuur de zoen lensken. En weer de paparazzi geneukt. Al ergerde de president, hij huurt er nooit meer op. De elfenrood trok alle wieling tuur voor de kop. Men kent zich in het drinken of de pap, de steekt erbij. Zelfs wanneer me op het huisje zit, daar huurt me zingen schij. Even zo blijven zitten, zeg maar schies. Jo, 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 kijk eens naar het vugeltje. Lach nog eens, daar steekt ze schon erop. Kijk eens naar het vugeltje. Jong zet echt door stiegens op de kop. Jo, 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 kijk eens naar het vugeltje. Nu houd ik stil, daar zoom ik op de gil. En zo het zie dat zo misschien niet weggeblies. Dan leef ik dich en schoon zich warm erin. Met alle flitsen is het of de blitz is niet. Is dat de don opnieuw is het gedaan. Die brandpen is als kopen het is niet. Nu liet ze dat statief gevallen staan. De pap is opgeladen met zijn batterij is leeg. En wend hij nog eens piepsen deed, dat kriet de handen slecht. Door steekt de paparazzi met het zemmelig lang gezicht. De pap is niet bewogen, nee, hij is uw voorbeleg. Je val eens nog even in foto voor de Prinsengalerij. Jo, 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 kijk eens naar het vugeltje. Lach nog eens, daar steekt ze schon erop. Kijk eens naar het vugeltje. Jong zet echt door stiegens op de kop. Jo, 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 kijk eens naar het vugeltje. Nu houd ik stil, dat zoom ik op de gil. En zo het zie dat stoe misschien niet weggeblies. Dan kleef ik dich en schoon zich warm erin. Kijk eens naar het vugeltje. Lach nog eens, daar steekt ze schon erop. Kijk eens naar het vugeltje. Jong zet dich door stiegens op de kop. Jo, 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 kijk eens naar het vugeltje. Nu houd ik stil, dan zoom ik op de gil. En zo het zie dat stoe misschien niet weggeblies. Dan kleef ik dich en schoon zich warm erin. Nu had de pap de camera verkocht aan door een Pierre. De pap de zoeger